eigenlijk laten we het gewoon doen. Het liefst besteden we alles uit, maar dat gaat natuurlijk niet. Een deel van de kooi zit al een soort van in elkaar, zit alleen nog niet vast. Hoe voelen jullie je? Heel gestrest. Kijk, helemaal shake-handen en zo. Kinderen jullie? Hier is als de deur. Echt hard. Wil je niet kind maken, jongen? Een hele goede morgen ondertussen al. We zijn net gedropt door de bus. Maar we horen dat we nog een uur moeten wachten, dus helemaal voor niks al die stress geleden. Ja, we gaan straks lopen en jullie zien ons nog wel. 2, 1. Joepie. Ja. Zo, ik ben bang. Oké, we gaan het even wegzingen hoor. Oké. Op schoolzicht is een beer ontvoerd. Een beer ontvoerd? Ja, een beer ontvoerd. Nu gaan we heel erg hard op zoek. Want losgeld was verzoek. De wachter staat er. Nee, maar kan het nat worden? Ja, alles kan worden, alles kan gebeuren. Te veel. Nou, we zijn ontvoerd. En we houden de positieve stemming. Niemand is bang hier. We gaan makkelijk winnen. Oh, heeft heel erg veel verdriet. Veel verdriet, dat willen we niet. Daarom gaan wij op zoek naar Piet. Vandaar dit mooie lied. Grizzlies is echt heel actief. Heel actief en creatief. Een kooi met honing op de rug. Kom Piet vlug weer terug. Kijk, wat doe je dan? Als je toch moet wachten? Ik kan niet kijken. Dan hij doet gewoon even slapen. Ja, helemaal geen probleem. 4, 5, 6, 7, 8, Ik ben er al hoor. 9. En zo, heel goed van jou. Kijk, we hebben gewoon extra lopers. Dit wordt gewoon geregeld voor ons. We hebben het gehaald. Nou, hoe voelen jullie nu? Geweldig, we hebben geen shakehanden meer. Ja, we weten natuurlijk nu zeker dat we gaan winnen, want het was echt easy joh. Zag 2 beren broodjes smeren, oh dat was een wonder. Was een wonder boven wonder dat die beren smeren konden. Hi hi hi, ha ha ha, stond erbij en keek ernaar. Zag 2 beren broodjes smeren, oh dat was een wonder. Het was een wonder boven wonder dat die beren smeren konden. Hi hi hi, ha ha ha, stond erbij en keek ernaar. Wakker maken. Ja, goedenavond. Er zijn 6 dementerende vrouwen ontsnapt uit Huizen Nebo. We maken ons grote zorgen, want ze zijn niet toerekeningsvatbaar en ze steken zomaar de weg op. Dus we zijn druk bezig om die mensen weer terug te krijgen. Dus zoek allemaal mee. Dank u. Breaking news. Er zijn 6 bejaarden ontsnapt uit Nebo. De afdeling Berenburg. Ja, kan ik nog even zeggen?
stofdoekjes op. Ja, dat is een derde zorg. Ik had een kinderschool. Ik ga nu in de zak van Sinterklaas. Zo, ik weeg echt heel veel. En nou moet wel eerst die tas moet ik zo uithalen. Hey, go! Ik ken niet meer zo. Oh! Oh shit, shit, shit! Oh, Verreken als ik niet mee. 2 bekertjes hoor ik. Oh, rustig aan, rustig aan. hoi, we zitten nou in de bus. We zijn gewoon ontvoerd. Het is doodeng. Het is echt een angstig moment om angstaanjagend. Jongens, aan de kant kan je niet... Nou, dit is echt kippenruis. Nou, dit is echt kippenruis. Maar degene hier is ook licht. Dat is waar. We zijn allemaal armoede. Welkom op Camping Schoolvecht. We gaan er toch zo beginnen. De berenboot. Zo, zitten we lekker in de bus. Worden we ontvoerd met z'n allen. Ik zie niet heel veel. Nou, dat was ook de bedoeling, denk ik. Hey jongens! Opschuiven? Ja, ik weet niet wie er nog meer in zit. Ja, ik ben het wel. Ik kan er nooit willen lachen. Blinddoek af of? En hangen! Hoeveel was het, Peter? 11 seconden. Papa! Nee. Dat zeg ik even. Maar het is flexibaal. Ik kan natuurlijk nog feest, ik kan Frankrijk. Dat dit het eindpunt is, zeker? Ja, dat zijn anderen. Is het ook? Maar maakt niet uit, hoor. Jullie moeten nog een paar kilometer, hè? Ja, met de bus. Hey! En dan tussen de tijd weer eentje extra. Goedenavond, hier bij het nieuwsoverzicht van de Brulberen. Gisteren hoorden we van het overweldigende nieuws van de ontvoering van beer Piet. Zijn ontvoerders eisen 21 miljoen aan dukaten. We gaan nu overschakelen naar het onderzoeksteam die geleid wordt door Alexander. Ja, zo hoeft het niet vast te zitten. Je kan gewoon iets, gewoon zo breed. En dan zo lang. En dan 90 hoog. Succes hè mannen! Nou, we zijn hier aan het begin van het gebied waar beer Piet zich misschien wel kan bevinden. We gaan zo beginnen en ja, we zien jullie zo terug. Oké, komt ie.
je op, niet helemaal vol staan, dat is niet nodig. Ja, Ja, Mark, hij is dat ding. en nu rennen voor je leven. Nou jongens, we zijn nu in het donkerbos aanbeland. Ja, beer Piet hebben we nog steeds niet gevonden. Maar ik denk dat we hem binnenkort wel tegenkomen. Want we zagen net al poep liggen en al die meuk. Dus kom goed. En hebben jullie er een beetje zin in? Zeker. Mooi man. Op de certificaten. Ja. Nou jongens, we zijn nu bij het kanaal aangekomen. Waarschijnlijk is beer Piet hierin gegaan. Dank u wel, alsjeblieft. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nou jongens, we zijn terug in de bus. We hebben de beer vervangen. Hij zit in de kooi. Die hebben we in de bus gezet. Hij gaat nu weer terug naar het opvang. Ik hoop dat de verzorger er blij mee is. Ja, en wij zitten nou in de bus te wachten om naar huis te gaan. Want het is goed geweest zo. Nou jongens, fijne nacht. Welkom allemaal, we zijn gearriveerd. Daar staat de bus. En hier staan de kooien klaar. We zijn er klaar voor. Op berentocht. Moment te filmen? Nou, dit is een verrassing natuurlijk. Dat wist niemand. Op de rugtelding en sjouwen maar. Ja, je zult wel denken, zwart beeld. Maar ja, in de nacht is een drop-in. We zitten achter in een bus, worden ontvoerd naar de volgende locatie. Het is hier wel verschrikkelijk warm en we hebben het zweet op onze voorhoofd. Maar vol gas er tegenaan. Allemaal weer even een update. Net zandpad, nu eindelijk betonpad. Donker, het wordt steeds spannender. Maar we moeten zachtjes blijven, want de beren zijn in de buurt. We hebben ze bijna. De kooi is gereed. Wacht maar beertje, jij komt bij ons in de kooi. Dus de klus is geklaard. De beer in de kooi, onderweg naar de bus. Heerlijk. Allemaal zijn we klaar ervoor. Wachten, de doos in. Uiteraard een lekker snackie en dan naar bed. Het was een superleuke tocht. Veel leuke dingen gezien. En ja, gewoon goed opgezet. Complimenten. Wij vonden het geweldig. Allemaal tot ziens. Dit komt aan het punten. Oké, komt hier de vlog jongens? Ja, anders lopen we ook veel te bier. Hi guys, welkom bij onze vlog. Hallo allemaal, welkom bij onze vlog. We staan nu bij het bos. Dit is onze teamleider. Hallo. Ja, we zijn net onderweg. En hier zo zijn ze aan het zitten. En het is nog licht. We zitten nu in de bus, we zijn ontvoerd. We zijn ontvoerd! Ja, hallo, welkom bij deze vlog. Vandaag gaan wij midden in de nacht een koprol doen.
levensgevaarlijk. Doe het niet thuis. Het is niet te geloven, kijk naar deze wilde beren die een koprol gaan doen. Oké, let's go. Oké. Ja, let's go. 3, 2, 1. Ja. 1, 2. Zo, dat ging echt net goed, hè? Fijn hoor, het schiet niet af. Ja, mensen, we hebben dus net deze zware loebas naar boven getild. In de zak. In een zak. Goedemorgen, hé. Vreselijk Ja, zwaar. dat is echt niet te doen. We zijn echt helemaal kapot. Nee. Hij wilde ook niet geloven dat hij de zwaarste was. Ja, is hij wel. Toch wel. Tot later. Oké, mensen, we worden nu ontvoerd. We zitten in een bus. We zitten met z'n allen in een bus. In een bus geduwd. Vind je het heftig? Ik vind het echt hartstikke eng, mensen. Zoals we hopen dat we er levend uitkomen. Ik wel, jullie niet. We beren eng. Is Piet hier? Is Piet hier? Hij beweegt trouwens wel hoor. Peter, rustig hoor. Rustig maar, Peter. Waarom beweegt dat? Peter, rustig blijven hè. Ja, rechtdoor jongens. Blijf gewoon lekker zitten man. Doorgaan. Ja, we lopen nu door een rustig veld. Ja, eigenlijk zoek nog naar Piet. Te zoeken naar speld in een hoorberg. Ja, maar nu hebben we dus een extra object. We zijn ook op zoek naar bier. Ja, bier zou lekker zijn. Oké mensen, we zijn hier dus op zoek naar Beer Piet. En ik heb echt geen idee waar die is. Dus we gaan even zoeken. Oké, we hebben een hele bijzondere ontdekking gedaan. Want hier ook hebben we namelijk een kooi gevonden. Dus Beer Piet moet hier heel dichtbij zijn. We gaan even zoeken. Ja, ik heb hem! Beer Piet! Hij is veel kleiner dan ik had gedacht. En heeft een hoedje op. Nou ja, boeien. We gaan lekker op smokkeltocht. Ja, het begint Ja, maar wij gaan ook eventjes. Wij gaan eventjes beren vangen met deze stelletje idioten. Heel mooi. Eet lekker. Wouter heeft de ziekte. Even kijken jongens. Wij zijn onderweg naar Eerste punt. hier, we zijn net vertrokken. We hebben hier een pakpaard rondlopen. En de hele groep loopt er achteraan te shocken. Hebben we er zin in jongens? Ja! Even enthousiast voor de vlog. Hebben we er zin in jongens? We hebben zojuist onze eerste post gehad. We moesten stront gaan rapen. Geen Ducati niet, helaas. Nee, ja, die stront is gewoon zo geworden. Helaas verkeerd gelopen. Begint goed jongens. We moeten nu een koprol gaan maken voor de punten. Kijk, daar gaat hij hoor. Oh. We hebben geen Ducati. Ja, we zien op heuvel trekken. Ja, en we waren maar op de helft, dus we hebben niks verdiend. Kom maar. 3, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hier ben ik, hoera! Dit is ons beer, helaas durft hij niet op de foto. Hij durft niet op de foto, hij wil graag anoniem blijven. Dit moesten we toch nog even vertellen. Aan het eind van deze avond hebben we toch nog een hele prachtige mooie egel gespot.
Ja, hier is Teddy Team. Het Teddy Team is volop in de voorbereiding. En waar? Ja, in de caravan van 2022. Nou, we zijn bezig. We maken er wat van. Teddy. Ja, dat is waar. Welkom bij de vlog van Team Teddy. Kijk, we zitten hier met de boys. Achterbank. En ben zeker geclaimd. Kijk. Ja, het hele team zit in. We introduceren zometeen het hele team. Ook kijk hem in de camera in. Kijk. Dit is in ieder geval de helft van het team. Zometeen. Oh, mijn vinger. Zometeen ziet u de rest. Yo, welkom bij de vlog van ons. Welkom bij de vlog van onze vlog. Gaan we naar een achterbank game. Achterbank game bij ons, je vindt zichzelf heel leuk. We hebben daar nog een keer achterbank game. Dan hebben we daar nog Arthur. En daar nog drie volwassenen. Ik weet ook niet waarom die meedoen, maar dat maakt niet uit. We gaan ervan genieten. Goedenavond, welkom bij de vlog. Ik ga nu even iedereen voorstellen. We beginnen met Gis. Nou, ik ben Christian. Oh, je ziet niks. Ik ben Christian. Hij is zo dom. Oh, wat ben ik stom geweest. Nou, dit is Koen. Je ziet hem heel goed. Ik denk dat Chris het wees dronken. Yo. Dit is Martijn. Onzichtbaar. Arjen. Matthias. Zo, nou, dat is heel agressief. Bert-Jan. Hanna. Hanna. Nou. nog? Nee, ik was al. Oh, je was al. Dat is ons team. Dit is Jonathan. Blijf vooral kijken. Zo. Zo. Hey, dat is Jonathan. We doen het overnieuw. Yo, gasten. Welkom bij de vlog. Nu gaat op dit moment Arthur voor ons een koprolletje doen. Hij heeft gedaan, maar dat maakt niet uit. Dat weet ik wel. Ja, kom op, vloggen dat ik. Ja, onze vlog. Jongens, vlog. De vlog is aan. Nou, Arthur. Arthur. Nou, daar ben ik jou aan het filmen. Dat is niet zo. Koprol. Achteruit. Nee, ja, gewoon vooruit. Doe maar een salto. Als je salto kan, doe de beste truc die je kan. Ja, mag dat? Als ik salto doe, mag ik dan het weg? Oh jongens, glijden. Yo mensen, er wordt wederom gevlogd. We zijn momenteel op pad. Zoals jullie niet kunnen zien vanwege de duisternis. Hebben we er nog zin in allemaal? Ik denk het wel. We hebben wel een zware kist om mee te dragen. Maar we hebben wel ons eerste Ducato al verdiend. En Koen, heb jij nog wat te zeggen op de vlog? Heb jij nog wat te zeggen voor de vlog? Ik hou van jullie allemaal. Koen houdt van jullie allemaal en daarmee basta. Yo mensen, welkom bij de vlog. We zijn lekker in de bus en we overleven het maar net. Welkom bij het tiende deel van de vlog onderhand. We zijn er weer terugweg. Kijk deze mensen. Kijk, die horen wel bij onze groep. Kijk jongens, schaal van 1 tot 10, hoe klaar zijn jullie ermee? Op naar de hamburger. Op naar de hamburgers, dus kijk, dat vinden wij ook. Deze mensen horen niet bij ons, maar we willen ze wel laten zien. Doe jij? Welkom bij de afsluiting van de vlog. Wij zitten hier nog met de helft van het team op een terrasje in Dommerig te genieten van een ijskoud biertje. De vlog, wij hebben genoten. Zullen we per persoon even een cijfertje geven? Nou, dat duurt heel lang. Cijfer. Ik geef 6,5. 6,2. 6,81. Ik een 9. We hopen op veel prijzen. Dat denken we wel namelijk. We weten het wel zeker. Ja, we weten het wel zeker. Essen naar Peppa trouwens. Houden we. Dat was onze genoegen. Goedemiddag allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. We zijn nou weer bezig om dit prachtige berenhoek in elkaar te flansen. Zo te zien gaat het echt magnifiek. We hebben een lekker grasmatje neergelegd voor de beer, zodat hij lekker zacht kan liggen. Dat gaat echt heerlijk. Nou, dit is even van het mooie berenhok. Tot later. We zijn nu bij het beginpunt. We hebben een coördinaten gekregen en we gaan nu op stap. Joep. Dit is een oude tankbarricade uit de Tweede Wereldoorlog. Goed, ja? Ja, kijk. We zijn op tour! Help! Help! We zijn op tour! Help! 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 1, 2, 3,
5, net al een keertje gedaan. 7, 8, 9. Kom op, lukt nog één keer. 10. We zijn nu bijna aan het einde van de tocht. De jongelui heeft nog energie genoeg. Op dit moment genieten ze even van het uitzicht. Go, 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 go. Ja, kom maar terug, anders zie je niks. Is dit het einde? En zie je. Daar gaan we dan. Yes! Yes! Katrina, welke kleur heeft u de dag van vandaag? Geel. Geel, en waarom geel? We willen een goed onderbouwde mening. Zonnetje in huis. Zonnetje in dat huis. vind ik een hele... Dankjewel, u had niet dat hoeven zeggen voor mij. Prinsenna. En met die spreken we vandaag. Zo, dat is content. Ja, gewoon. rollen. Mees, kom op. Doe nou, jongens. Wie kon het allemaal zien? Drink nog maar af. Wie kon het? Het was een wonder boven wonder dat die beren smeren konden. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Stond erbij en keek ernaar. We zijn... Ik heb nog meer, hè? Pieter en Wilfred. Stel u eens voor. Ik ben veldarts. hiervoor. En anders delen we. We hebben nu je proviant gegeven. Maar er zitten dan weer 4. Proviant wat? Proviant. Oh ja. En het is blond, hè? Het is blond. Auw. Wilt u even uitleggen aan wat proviant? Wat is proviant? Ik weet het inderdaad echt niet. En wie bent u? Ik ben Piet. Piet. Ja. Aangenaam Piet. Assistent Ik zal je Zelder. hand... Pieter Beer. Piet, ik zal je hand geven. Frederik. Ja, mooi naam. Fijne avond nog. Hey, zet hem op, hè, zet hem op. Ja, bedankt hoor. Gratie. Stront. Dat is iets wat deze beer niet heeft geleerd om in de wc te doen. Terwijl er een pot onder hem staat, scheidt hij toch op het gras. Als straf moet Paddington zijn eigen stront opeten. Doe maar lekker. Joppe, wil je die beer Zijn kapsel komt in de strol. Jongens, hoe voelen we ons nu? Zalig en verkwikt. Oké, die had ik niet verzonnen, maar is goed. Nou jongens, we zijn aangekomen. Kijk, dit is onze kooi. We hebben de coördinaat binnen en we mogen starten, jongens. Let op, hè. 1, 2. Hatsje! Ik sta in de zak, dames en heren. De mensen bovenaan zijn mij aan het drukken. En ik zit hier best. Ze trekken alleen een beetje zacht. Auw, auw. Nou, 46 seconden over. Ik denk dat het de muziek is. Jongens, we zijn allemaal geblinddoekt. We moeten even vloggen hier ook. We zijn allemaal geblinddoekt. We kunnen niks zien, alleen deze mensen hier. We zijn de stroom. God, ik doe hem eruit. Jongens, ontvoerd in de bus. We zijn ontvoerd, jongens. In de bus. En het ziet er niet positief uit. Nee, ik denk dat we... Voor 2 miljoen. 2,1 miljoen. Vooral met Ducati, jongens. Op dit moment geen zuurstof. Geen zuurstof. Zuurstofgehalte raakt een beetje 45 Het is helemaal... Juist. Lopen we dan. Tot nu toe is hij nog goed te doen, hè? Ja, het is inmiddels 8 minuten over 1. We hebben er 2,5 uur erop zitten. Jan Willem, hoe is het? Verkoten? Het gaat perfect. Verkoten? Oké. Het gaat perfect. Iedereen hierachter, dames ook even een beetje doorlopen. Ik kan wel iemand horen. Jij gaat niet bij mij op. Hier de volgende vlog. Ja, dat tijd gaat nu in. Bekertjes water. Ja. Tijd gaat in.
We hebben gehoord dat we het redelijk goed hebben gedaan, dus... Ja jongens, we zijn weer terug op de camping. En als beloning hebben we in ieder geval al een broodje. Hamburger. Met uitjes, mayo en curry, Elen. Topper. Ja, ik mis er nog een paar, maar de rest zijn er al een aantal weer terug. Bedankt. Ja. Welkom bij de eerste vlog van de Barrenramers. Wat gaan we doen, jongens? We gaan er een mooi feestje van maken en winnen natuurlijk. Dat is het doel. Wij gaan vanavond Beer Piet vangen en we hebben zijn vrouw Leo niet meegenomen. Nou ja joh, we komen er heus wel. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Hey, we gaan er even opstorten. Oh, kijk uit, tegenliggen. Het mag het niet omhoog, meentje. Jo, laat hem vallen. Kom maar, jou dat ik een goede doek om knopen, want ik heb er veel te wijs schuif. Draai even, dat is makkelijk. Zeker niet bij ons. Oh, sorry. Nee, wacht. Ik krijg mijn blinddoek niet meer op. Ja, we zijn niet meer op. Jawel, je moet nou zo mooi. Dat weet ik niet, ja? Ik weet niet of ze wil van die... Hoeveel groepen zijn hier dan? 1, go! Beetje links aanhouden jongens, ja. Links aanhouden een beetje. Joe! We zijn nu lekker aan het lopen met 5 Ducaten. We waren lekker man. We waren de snelste, dus gaat lekker. We zijn nu lekker aan het lopen, even daar even filmen. Oh, ja. Je ziet echt... Beste berenvrienden, dit is Beer Leonie. We hebben heel veel medelijden met haar. En daarom gaan we vannacht op zoek naar Berenpiet. Wow, gaan jullie mee? Gaan jullie mee op tocht? Ik wil ook korte film maken. Ja, oké, dit is goed. Ga daar even. Ja, dat doen we zo meteen, want er moet ook nog die ding omheen. Kijk, deze is best wel stevig. Ja joh, dat gaat niet zomaar los. Nou, wij zijn op zoek naar Beerpiet. We zijn net onderweg, dus... Maak je een bochtje naar rechts. Ja, doe die lamp maar aan. Die lamp aan. Waar zijn we nou onderweg, jongens? Geen idee. Geen idee. Hebben jullie er nog een beetje zin in? Kan de chauffeur een beetje rustig rijden? Dat is een loper. Hey. Welke groep zijn jullie? Hoi! Ja, ik zie hier beweging. Hey, maar... Ik film. Ja, ik film. Oh! Ga mij de coördinaten? Ik vraag mij aan of je mensen kijken. Een Maxi Cozy. Een Maxi Cozy? Ja, kijk. Maar arbeidscertificaat? Ja! Oh. Wie dan? Ja. Vertel je berenavond in 1 woord. Ja, de avond was echt berenlomp. Berengezellig. Deze avond was berengrappig. De avond was echt berenlijk. Berengezellig. Een berenleuke avond. Ik vond het echt berengrappig. Ik ben beren trots op Team Lomperts. Ondanks dat Jacqueline Meerkerk ons Team Lomperts heeft genoemd, liever een lompert dan een oudje. Wij zijn op weg naar onze eerste post. Maar volgens mij is het heel spannend hier.
Ik voel een schrikpost aankomen. Ik zie ook wel iets aankomen, dat ik denk, Leonard moest net op het plassen van... Ja, maar die ogen komt gewoon door de pilletjes die hij gegeten heeft. Dextro, jongens, niks geks. Doe jongens, Wij ik zijn ga even... gelukkig samen sterk. Ik ga Leonard weer verzorgen. Terug naar Freek's wilde wereld. Viva la vida! We houden van de schoolzicht, de camping en de rest. En we met z'n allen. Ja, zet hem op. Ja hoor, oh ja. Ja, power hoor. Wat een beest. Lekker man. Ik zou voor de 20 gaan, ik wil de 2. 5 bij doen. Met klap. Krijgen we dan 2 minuten? Klap voor je smoel? Nee. Nee, Ja, ik wil het Oké, zeggen. nou nee, laat maar gaan dan. Zag 2 beren broodjes smeren, oh dat was een wonder. Was een wonder boven wonder dat die beren smeren konden. Hi hi hi, ha ha ha, stond erbij en keek ernaar. Zag 2 beren broodjes smeren, oh dat was een wonder. Het was een wonder boven wonder dat die beren smeren konden. Hi hi hi, ha ha ha, stond erbij en keek ernaar. Wacht, coördinator. Welkom op deze berengezellige camping Schoolzicht. Wij zijn het team Waterberen en gaan meedoen met deze berenspannende tocht om Beer Piet terug te vinden en te brengen bij zijn Leonietje. In deze vlog gaan jullie met ons mee op de tocht. We gaan nu de wachting op het vertrek. Het is berengezellig en berenspannend. En we gaan voor de berenoverwinning. Nou jongens, we gaan! Gaat de beren? We staan op de plaats van bestemming en de tocht gaat nu beginnen. Yo! Wij zijn er klaar voor. Onze kooi is klaar. De beer die kan er zo in. Vandaag hebben wij ervoor gezorgd. 21 miljoen hebben we hier bij ons. Als we de criminelen tegenkomen, geen probleem. Jongens, mooi idee. Wij zijn begonnen aan deze berenbarretocht. We hebben er reuze zin in. Doorgaan voor die 5 munten. Kom op, trekken. Niet lopen. Ho ho. Loop, trekken. Oké jongens, we zitten in de bus. We zijn er! Mooi, mooi! Mensen, we zijn gekomen aan het einde van de prachtige berentocht. Het was bar en boos, maar we hebben genoten. Het is nu 10:50. Nog 5 minuutjes. En dan gaan we vertrekken. We zitten vol spanning te wachten. Tot de dingen die komen gaan. Ja,
gaan we van start. Goed zo! We zijn nou in een van de bus gekomen. We weten niet waar we aangekomen. We moeten zo bij een stukje Duitsers aankloppen. Super spannend. Maar we hebben de lamp al gevonden. En blijf de vloggen. Ja, ik ben bezig. Soepeltjes jongens, soepeltjes. Perfect, soepeltjes. Helemaal erin, hè? Dat is lang, hè? Ja, het wordt hem niet helemaal, denk ik. Wel bijna. Kijk, super schattig. Een foto maken? Eerst de beer hebben we gevangen. Hoi. We hebben een beer. Hey. Rennen. Ja, doorgaan. Oh, echt heel zwaar. Volhouden. Na deze laatste jongen, 5 meter. Ik zeg al stop, dan ben je er. Ja. Geweldig. Nou, super.